Het zijn ditmaal echter geen zwanen die voor de lens poseren, maar de zeer zeldzame lepelaars. Ze dragen een sierlijke kuif en danken hun naam aan de lepels die ze van moeder natuur hebben gekregen om ermee te eten, hoofdzakelijk garnalen. Een puntertje dat op avontuur uit is, verstoort even de rust. Nerveus geworden gaan de grote vogels op de wieken. De lepelaars komen elk jaar uit Afrika hierheen gevlogen. Ze willen hun jongen alleen maar grootbrengen op enkele plekjes langs de Nederlandse kust en nergens anders in West-Europa. Beter 10 vogels in de lucht dan 1 in de hand leren de lepelaartjes al spoedig en hun ouders geven het goede voorbeeld. Maar als de natuurliefhebber kalm zijn weg vervolgt, zien de lepelaars dat er niets aan de hand is en keren ze naar huis terug om de voeding en de opvoeding van de jongen voor te zetten. De lepelaars die nog familie zijn van de ibis, oud-Egyptisch heilige vogel, keren aan het eind van de zomer naar hun stamland Egypte terug. Maar tot dat moment vertoeven ze in alle rust in de omstreken van het Zwanenwater.